À présent, place à notre prochain invité. Alors, vous avez voté lors du sondage, à savoir quel ministre nous rejoindrait ce matin au studio. Et donc, il est temps de vous dévoiler la réponse. Jullie hebben daarnet gestemd, gekozen. Jullie hebben gestemd op de polvraag. Welke minister komt naar de studio? Met 45% hebben jullie ook gekozen en gestemd op minister De Sutter. En ondertussen zit de minister ook in de studio. Federaal vicepremier-minister van Overheidsbedrijven en Ambtenarenzaken. Vice-premier ministre fédéral en ministre des entreprises publiques et de la fonction publique. Hartelijk dank voor de komst, minister Petra De Sutter. Goedemorgen. Hoe gaat het? Bonjour. Bonjour. Goed. Terug aan de slag na de kerstvakantie, als we het zo mogen noemen. En blij hier terug te zijn. Er liggen heel wat dossiers op tafel. De COVID-crisis houdt ons nog heel erg bezig. Ja. En we moeten ons stilaan toch ook voorbereiden op hoe het daarna dan weer back to normal kan. U weet dat we ook met telewerk bezig zijn, dat voor een stuk zal blijven. Hoe gaan we dat organiseren? Heel veel gesprekken met stakeholders, met leidinggevende ambtenaren, mensen op de werkvloer, de vakbonden enzovoort, om dat in goede banen te leiden. Ja, dus u blijft voornamelijk heel hard bezig. Ja. Wat was voor u het mooiste moment, als er een mooi moment was, in 2020? Ja, misschien eerst toch zeggen dat het geen goed jaar was. Ja. Het zal in de geschiedenisboeken blijven. Absoluut. Als een verschrikkelijk jaar. Het heeft heel veel ellende gegeven, economisch, maar ook psychosociaal. Denk toch ook aan het mentaal welzijn van mensen. Absoluut. Iedereen zit nu toch op het tandvlees. Maar ik heb ook mooie momenten gezien, momenten van solidariteit. Ik herinner mij in de eerste golf solidariteit voor de mensen in de zorg, bijvoorbeeld. Mensen die elke avond applaudisseren. Nog vandaag zijn er acties die gebeuren. Maar ook solidariteit tussen lidstaten in Europa, waar patiënten over de grenzen opgenomen zijn in ziekenhuizen. En in de zorgsector, u weet dat ik een medische achtergrond heb, hebben we echt wel mensen tot het uiterste zien gaan. Wat die sector heeft kunnen doen om echt zo lang boven de limieten te gaan werken en zelfs nu in de tweede golf nog steeds, is eigenlijk bovenmenselijk en verdient enorm veel respect. Dus dat heeft mij wel geraakt en ik denk dat we daar ook lessen moeten uittrekken naar de toekomst, dat we die sector moeten blijven koesteren en niet alleen met applaus natuurlijk, maar met structurele middelen. Maar goed, deze regering heeft ook dat voornemen duidelijk gemaakt en daar zijn we ook volop mee bezig. Is er dan een ontmoeting misschien in de zorgsector die u is bijgebleven van dit voorbije jaar? Wel, ik heb tot 1 oktober was ik zelf nog in het UZ in Gent actief. Ik was Europees parlementslid, maar de vrijdagnamiddag zag ik zelf patiënten. Dus ik heb van heel dichtbij die eerste golf ook meegemaakt. Niet op een COVID-afdeling, maar wel met de mensen met wie ik heb samengewerkt. Dus ik heb in heel nauw contact gestaan met iedereen die in het ziekenhuis daarmee bezig was. Eén bepaalde ontmoeting is me niet bijgebleven, maar wel het gevoel van wij moeten nu echt wel alles geven om de zaak te redden, zeg maar, om mensenlevens te redden. En opnieuw mensen hebben het beste van zichzelf gegeven, dat mogen we wel zeggen. Ja, 2020 een apart jaar, daar zijn we wel natuurlijk er allemaal over eens. Hoe kijkt u naar 2021? Met hoop, hoop op normalisatie. We zitten nu volop met de vaccinatiestrategie bezig. Dat zal iedereen wel weten die de media een beetje volgt, met alles erop en eraan. Maar bon, dit komt goed. Hopelijk ergens tegen de zomer zouden we de meerderheid van de Belgen moeten hebben gevaccineerd en dan hopelijk opnieuw kunnen we een normaal leven. Het zal misschien nooit meer helemaal hetzelfde zijn als voordien. Misschien gaan we een aantal gewoonten veranderen. Maar toch, iedereen snakt ernaar om terug familie en vrienden te kunnen ontmoeten en iemand te kunnen vastpakken. Letterlijk. Het woord huidhonger is een woord dat we hebben leren kennen. En dat is misschien de belangrijkste boodschap van die ganse crisis, denk ik. Dat is dat we, als we er echt bij stilstaan, hebben gerealiseerd wat echt belangrijk is. Ja, de economie is belangrijk. Natuurlijk, werkgelegenheid, mensen hebben heel erg afgezien. Maar ook het feit dat we onze familie en onze vrienden niet meer hebben kunnen zien zoals voordien. En we zijn sociale dieren. Dat heeft heel veel mensen. Dat raakt vandaag nog steeds heel veel mensen. En dit en gezondheid, dat zijn de twee belangrijkste dingen, denk ik, in een mensenleven. En dat hebben veel mensen van vandaag toch wel geleerd.
Is dat dan misschien uw nieuwjaarswens? Dat zou mijn nieuwjaarswens kunnen zijn, hè, dat we in 2021 terug de samenleving kunnen openen en een normaal leven leiden, maar misschien met een paar lessen die we meenemen uit deze crisis en dat we niet vergeten wat inderdaad het allerbelangrijkste is in een mensenleven en dat is familie, vrienden, gezondheid, sociale contacten. Dat staat denk ik toch wel bovenaan de wensenlijst die ik iedereen voor 2021 toewens. En effet, le contact humain est quand même particulièrement important et c'est ce qu'on a tous ressenti dans les mois qui ont précédé, bien sûr, cette émission. Misschien nog een paar vragen voordat we op het einde komen. Misschien ook een heel andere vraag naar de toekomst toe. Misschien laten we kijken naar 2022, want ik heb niet zo een gevoel dat we naar volgend jaar, naar de volgende kerstvakantie, een helemaal normaal leven zullen opgepikt hebben. Maar laten we kijken naar 2022, het kerstdiner. Wat is uw zotste droom voor 2022, dat kerstdiner? Wie is er aan die tafel? Ja, ik had die vraag op voorhand gekregen, dus ik heb een beetje nagedacht. Hè. Ik moet daar wat realistisch in zijn. Iemand waar ik veel respect voor heb. Enfin, er zijn heel veel mensen die ik graag aan die tafel zou zien, maar ik heb zitten denken aan Harari. Harari is misschien bij veel mensen wel gekend als auteur. Dat is een van de grote denkers van deze tijd. En ik zou wel heel graag met die man een gesprek voeren over hoe hij het leven vandaag in de samenlevingen die wij kennen ziet. Ja. Ik heb zijn 3 boeken gelezen, die ondertussen mensen wel kennen, Sapiens, Homo Deus en dan 21 lessen voor de 21ste eeuw. Mm-hmm. Absolute aanraders voor mensen die het grotere plaatje willen zien van hoe wij ontwikkelen als mens en ook bijvoorbeeld de plaats van wetenschap en technologie, hoe we onze omgeving aan het veranderen zijn, niet altijd ten goede, hoe moeten we dat op een goede manier doen. Ik zou heel graag met die man een hele avond van gedachten wisselen. En misschien niet enkel tijdens het kerstdiner. Nee, voilà. Avez-vous peut-être un dernier message pour nos auditeurs avant de nous quitter? Oui, un message d'espoir hein, quand même. Il faut vraiment donner des perspectives et de l'espoir aux gens. Maintenant, les vaccinations, c'est mis en route. Oui, on a des discussions sur le timing, la vitesse, etc. Mais quand même, il faut se réaliser que quelque part, quand on approche l'été, la plupart des Belges devraient être vaccinés et qu'on pourra recommencer quand même à ouvrir la société, les activités économiques, mais aussi psychologiques, sociales. C'est très important de voir ses amis, ses collègues sur le travail. Hein. Le télétravail, c'est très bien, mais ça nous manque quand on regarde les gens sur un petit écran tout le temps. Donc j'espère pour tout le monde que 21 va nous rendre doublement ce que 20 nous a pris. Waouh, ça c'est un beau message. Ah, voilà. Vous avez aussi choisi une chanson, un morceau de musique. Ben, là aussi, j'ai réfléchi longuement parce que j'ai voulu choisir un morceau que j'aime beaucoup, mais qui a aussi un certain message. Et donc, j'ai choisi Wind of Change de Scorpions. C'est un message d'espoir, un message de changement. Vous vous rappelez peut-être que cette chanson est arrivé au moment où le mur de Berlin est tombé. Ça, c'était un peu le contexte. Et donc, le monde allait s'ouvrir, allait se renouveler. C'était vraiment un tout autre avenir qui était devant nous. Bon, ça ne s'est pas tout à fait réalisé comme on voulait, mais cet espoir, ce changement, cette idée qu'on peut faire mieux, que le monde peut être amélioré, etc., c'est aussi un petit peu mon drive en politique, qu'on puisse faire tout ça ensemble. Et comme ministre de la fonction publique, bien sûr, je veux m'adresser aux fonctionnaires, à nous tous. Je suis fonctionnaire moi aussi, hein, je veux aussi le dire, avec un congé politique pour l'instant, mais oui, on doit avoir cet espoir qu'on pourra changer le monde pour le mieux. Et donc cette chanson, elle le symbolise très bien pour moi. Quel beau message. Merci beaucoup. Fédéraal vice-premier en ministre van Overheidsbedrijven en Ambtenarenzaken, vice-premier, ministre fédéral et ministre des entreprises publiques et de la fonction publique. Merci beaucoup d'être venu et merci pour votre message rempli d'amour, de paix et d'espoir. Petra de Sutter, hartelijk dank. Met veel plezier, dank u wel. Dank u.